Ik ben Erik Rutjes, ik ben sessiegitarist en naast het spelen geef ik les op 2 hogescholen, waaronder deze, het Artes Conservatorium in Enschede, de afdeling Popacademie. Ik vind met name de combinatie heel erg leuk, dat alles wat ik op een podium doe is praktijkervaring, kan ik meenemen de lessituatie in en omgekeerd vindt het ook op dezelfde manier plaats, dat er dingen in een les ineens, hé, dat had ik nog niet zo gezien. Of een student komt met gave dingen, muziek die ik nog niet kende. En dat neem ik weer mee in mijn eigen spel. Dus het is een hele fijne wisselwerking tussen die twee. Als je sessies doet, dan heb je heel vaak te maken met onvoorbereide situaties. Je komt ergens, er worden sheets uitgedeeld, die moet je ter plekke kunnen spelen. Met de juiste sound kunnen deliveren, zoals dat heet. Die dingen neem ik vaak mee naar de les, studiosessies, live sessies. En oefen ik met de studenten van, nou, stel je voor, jij komt in die situatie. Hoe zou dat dan gaan en waar moet je allemaal rekening mee houden? Handig worden in de dingen, maar ook gewoon een stevige basis leren als het gaat om het lezen van noten bijvoorbeeld. Akkoordenkennis, halsoverzicht, techniek, sounds. Als je auditie doet, dan kijken we met name naar uiteraard je spel en of dat spel van jou vanuit een klankvoorstelling naar je gitaar gaat. Dus waar we minder van gecharmeerd zijn, zijn hele ingewikkelde progrockstukken bijvoorbeeld, die je dan maar half kan spelen. Dat zegt ons relatief niet zoveel. We willen echt kijken naar, hoor je wat je speelt? Hè? Want een popmuzikant is iemand die per definitie een statement moet maken, dus een voorstelling moet hebben van een klank. Nou, we kijken, vormt die klank zich in jouw hoofd en kan je hem vervolgens vertalen naar de gitaar. In het begin is het heel erg oriënteren en alles goed bekijken. Daarna ga je wat verdiepen in dingen en daarna wordt het meer specialiseren in van waar ben jij nou echt goed in. Dus sommige mensen die willen helemaal niet naar het podium, die denken ik wil een gitaardocent worden, maar dan wel een hele goeie. Nou, dat kan ook. We hebben vanaf dag 1 dat je hier aan de slag gaat, hebben we Band Labs. Daarin komen ook al die dingen, dus beroepskritieke situaties, het ter plekke moeten spelen van een bepaald nummer, komen daar allemaal in aan bod. Je repeteert wekelijks 2 uur met een docent en dan nog eens een keer een uur los. Langzamerhand, door de opleiding, wordt dat steeds vrijer. Dus na de Band Labs komt de Band Case en dan bepaal je zelf het repertoire. Je schrijft het zelf en ga je afstuderen. Dan ben je helemaal vrij om te doen wat je wilt. Dus. Maar wel rekening houden met wat jij graag wil worden en bereiken. Het leuke is eigenlijk dat sommige lessen gewoon pas werken als iemand 28 is geworden. Dat hij dan denkt van, hé, oh ja, dat bedoelden ze, weet je wel. En dat ze daar dan wat aan hebben. Ik zie studenten terug op festivals, ik zie ze terug op allerlei lessituaties in de omgeving. Sommigen starten een eigen gitaarschool. Ik zie ze soms zelfs weer terug hier als docent. Een paar mensen die geven nu ook gitaarles aan de ODM-opleiding als gitaardocent. Nou, dat is dan ook weer een mooi compliment dat de studenten toch ook weer dat niveau hebben bereikt dat ze vervolgens hier ook zelf aan de slag kunnen. En verder, ja, ik heb natuurlijk ook sociale media waar ik ook veel gave dingen terugzie. Studenten die bij bekende artiesten spelen. En dat zijn ook weer niet de minste. Dus ja, op heel veel plekken.